Dit is PNM Vandaag met vandaag in het nieuws. Bevo handbalteam en mij als voetbalteam na Special Olympics. Ja, we hebben woensdag heel veel moeten trainen met onze leidsters erbij en dat ging helemaal super goed. En verder, Maasbreese maakt boek af van moeder. En voor het Nederlands elftal begint zondag het EK tegen Polen. Dit is PNM Vandaag van vrijdag 14 juni. Goedenavond, het EK voetbal begint vanavond, maar dit weekend staat er nog een sportevenement op het programma. In Nederland vinden de Special Olympics plaats. Dit is een toernooi voor mensen met een beperking. Vanuit Pelemaas doen er 2 teams mee. 100% zijn we helemaal er klaar voor. Doelman Mark is er, net als zijn team van BVHC, helemaal klaar voor. Dit weekend doen ze mee aan de Special Olympics, een sportevenement voor mensen met een verstandelijke beperking. De afgelopen maanden trainde het handbal-extra-team van Bevo voor het toernooi. Een team van 12 spelers en 4 begeleiders gaan meedoen. Ja, we hebben woensdag heel veel moeten trainen met onze leidsters erbij en dat ging helemaal super goed. Waar zijn jullie goed in als team? Ja, als we daar wedstrijd alles winnen met Special Olympics. Dus we willen eigenlijk bijvoorbeeld goud winnen, dan dus willen we weer mooi terug zijn naar huis en dan dat we dan worden gehuldigd. Je ziet het alleen maar voor je. Ja, ik zit er helemaal voor me. Om de sporters succes te wensen ontving de burgemeester zo donderdag in het huis van de gemeente. Ben jij 13 en mag jij meedoen? Ja. Geweldig toch? Ja. Ja, vind je het wel leuk? Ja. Ja, hè? Spannend. En niet alleen Bevo doet mee, ook een team van RKMSV uit Mijl reist af naar de Special Olympics. Voor hen is het al de 4e keer. Zaterdag hebben we eerst poolwedstrijden en dan gaan ze kijken waar we in geplaatst kunnen worden. En dan zondag dan spelen we echt voor de prijzen. Wat verwacht je daarvan? We gaan natuurlijk voor de eerste plek, maar zolang we plezier en de gezelligheid er is, vind ik nog veel belangrijker. We hebben al veel vooruitstappen gemaakt, want we hebben ook tijd gehad dat het team dat er een paar weggingen en weer een paar bijkwamen. Je moet elkaar weer vinden en we hebben best veel vooruitgang geboekt. Ja. Heiko mag net als Mark de vlag van Pelemaas dragen bij de openingsceremonie. Een grote eer vinden ze zelf. En dan wens ik jullie alvast heel veel succes. Dragen met trots. Ja, kijk, het is voor mij de eerste keer. Ik heb nooit geen vlag, nooit gedragen. Dus, maar kijk, ik doe het gewoon met ons team, weet je wel. En dat vind ik heel mooi. Ja, zo gaat het er morgen uitzien. Ja, morgen gaat het gewoon zo uit te zien. Jullie gaan winnen, denk je? En als dat niet zo is dat erg? Maakt me allemaal niks uit. We doen ons best om te winnen dus. Let op voor de brillen, let op voor alles. Ik gooi hem, hè? Tijdens de Special Olympics staan 21 sporttoernooien op het programma. Die vinden plaats in Breda en Tilburg. Bevo zal in die laatste stad de wedstrijden spelen. Maasbree door de eeuwen heen is het boek van mevrouw Mulders-Thijssen uit Maasbree. Ze overleed enkele jaren geleden en haar dochter heeft het boek nu afgemaakt. Bart Nelissen sprak met haar. Een boek over Maasbree door de eeuwen heen. Allerlei stukjes en verhalen over Maasbree, maar niet geschreven door de mevrouw hier aan tafel. Want dat is de dochter van de schrijfster, mevrouw Nelly Mulders. En hier zit Jacqueline Mulders aan tafel. Welkom. Wel, dank u wel. Want uw moeder overleed 6 jaar geleden, toen zij met dit boek bezig was. Ja, dat klopt. Die is eigenlijk haar hele leven lang met dit boek bezig geweest. Eigenlijk moet je het zien als die heeft heel veel gedaan aan geschiedenis van Maasbree, maar ook van Limburg en alles daaromheen. Bijvoorbeeld ook een boek geschreven over het Grand Canal du Nord, wat uiteindelijk niet helemaal afgemaakt is en in Beringen eindigt. De Noordervaart, ja? Ja, de Noordervaart. En dan kom je heel veel in archieven. Dan zoek je bepaalde dingen en toevallig kom je dan ook allerlei dingen van Maasbree en de geschiedenis van Maasbree tegen. En die heeft ze verzameld en verhalen daarvan gemaakt. En een aantal van die verhalen staan hierin. Dus dit is een bloemlezing waarin je heel duidelijk kunt zien hoe Maasbree, of eigenlijk Bree van 1240...
zich ontwikkeld heeft tot het Maasbree van 2024. Ja, die hele periode, 1240 tot 2024. Tot aan nu, ja, dat kun je daarin terugvinden. Ja. Ja. Was het voor u al gelijk duidelijk van, goh, ik moet hiermee verder? Of hoe was dat? Nou ja, eigenlijk was dat wel duidelijk. Want een aantal weken voordat zij overleed, vroeg ze of ik dat boek af wilde maken. Want het grootste gedeelte daarvan, eigenlijk een paar dingen die nog niet helemaal af waren, die waren eigenlijk al klaar. En eigenlijk had ze dat zelf willen doen. Maar ja, goed, dat is er niet van gekomen. Dus ze vroeg of ik dat af wilde maken. En het heeft wel even geduurd, want 6 jaar is natuurlijk wel een tijdje. Maar uiteindelijk had ik dat, wat zal dat geweest zijn, in september of oktober, had ik het helemaal af. En beloofd is beloofd, toch? Ja. Dus dan moet je dat ook afmaken en dan moet je dat ook uitgeven. Was het nog een klusje? Dat was nog wel een klusje, want het is niet helemaal mijn ding, geschiedenis. Gewoon ook, ik moet eerlijk zeggen dat ik het veel leuker vond als dat ik dacht dat het was. Maar je weet de weg niet. Dus je weet de weg niet in die archieven. Je weet niet wat je waar kunt vinden. Dus je moet jezelf inlezen. En dan uiteindelijk heel langzaam beginnen denken, oh, dat kan ik daar vinden. En dat kan ik aan die wel eens vragen. En, dus zo heel langzaam heeft dat vorm gekregen. En uiteindelijk heb ik het ook af kunnen maken. Ja. En verantwoord af kunnen maken. Dat is ook belangrijk. Dat is belangrijk natuurlijk. Want op het moment, je mag niet, als je iets publiceert, of in ieder geval als je aangeeft dit en dit is er in een bepaalde streek of in een bepaald dorp gebeurd, dan moet je dat ook aan kunnen tonen. Dus er staat ook flink wat bronvermeldingen in. Je moet aan kunnen geven, oké, dat beweer ik, maar dat heb ik daar gevonden. Kun je nalezen, dus als je dat wil weten, dan kun je altijd daar kijken en dan vind je dat soort dingen ook terug. Ja. Dus dit is geen fantasieverhaal, maar zijn dus echt feiten. Wat zijn de feitjes die we kunnen vinden? Waar gaat het over? Welke verhalen staan er? Het gaat eigenlijk over, het begint eigenlijk rond 1240. En dan hebben we een heel ander Maasbree als dat we dat tegenwoordig hebben. Met bijvoorbeeld Huisbree, dat was het kasteel wat vroeger, dat is nu helemaal weg, in het rood lag. En dan kun je ook zien dat kasteel kwam tot bloei met de inwoners die er waren en is uiteindelijk helemaal in verval geraakt en ook echt helemaal verdwenen. En wat er nu is de plaats, zeggen wij dat tegen. Dat is een soort van, daar kun je huisjes huren en lekker recreëren. Dus daar begint het mee. En dan zie je dat er van alles de revue passeert. Onder andere, er wordt gekeken van hoe zag eigenlijk het leven van die mensen er nou uit in die tijd. Dus bijvoorbeeld op de Korte en de Lange Hei. Maar ook op Tongelo had je een aantal hele grote boerderijen. En hoe was dat leven daar? Woonden daar de mensen die dat huis ook, of die boerderij ook in bezit hadden? Of waren dat pachters? En wat voor dingen kwamen die tegen in hun dagelijks leven? Dus dat soort dingen staan erin. Er wordt gekeken naar, of wordt ook verteld naar bijvoorbeeld de opkomst van de gezondheidszorg in Maasbree. En de hand van de kerk die daar ook in zat. Nou, en dan de hand van de kerk en de notabelen zie je natuurlijk ook terug in bijvoorbeeld de opbouw van de kerk. Gemeentehuis, dus allemaal dat soort dingen. Dus het beslaat eigenlijk de hele Maasbreese bevolking van die 13e eeuw tot aan nu. Dus je kunt echt zien van hoe dingen zich ontwikkeld hebben, hoe dat leven veranderd is, hoe Maasbree geworden is tot het dorp dat het nu is. Er staan ook wat bijzondere figuren, inwoners in, die worden beschreven. Ja, dat klopt. Ja, je hebt bijvoorbeeld de directeur van de FUS, Fuchang zeggen ze in Maasbree. De FUS is, dat zijn eigenlijk van die melkfabrieken. En in Maasbree stond één heel grote melkfabriek. Maar heel veel mensen zijn inmiddels vergeten dat er voordat die grote melkfabriek er was, er heel veel kleine melkfabriekjes waren. Eentje daarvan ligt op Tongelo, staat ook beschreven. Je kunt nog zien, er staan ook foto's van bij,
hoe dat ging. Dus daar staat, als je bij dat huis... als je die ingang inkomt, ik weet niet hoe ik dat zo goed moet zeggen, dan is daar een bel. Dus dan werd gebeld. Want van wij zijn er, we hebben melk. Dan werd die kar naar achteren gereden. En dan zie je in die schuur waar die melk afgeleverd werd, dan zie je een soort van verhoging. Dan kon die wagen achter tegen dat muurtje aanrijden. En dan kon je die melktuiten kon je er gewoon zo afschuiven. Dat hoeft niet getild te worden. Je ziet ook het keldertje waar die melk en later die boter ook bewaard werd. Dus heel veel dingen die zijn er eigenlijk nog. Maar heel veel mensen weten dat gewoon niet meer. Is dat jammer? Ja, dat is aan de ene kant vind ik dat jammer. Want er zijn heel veel dingetjes ook weg in Maasbree die eigenlijk best wel nog de moeite waard zouden zijn geweest om eens te kijken van hoe kunnen we hoe kunnen we het doen zodat dat bewaard wordt voor de generaties die nog komen. Dat die ook weten wat er geweest is en ook waarderen dat bewaard gebleven is. Bijvoorbeeld één ding is het, wij noemden dat in Maasbree het Ermenhuske. Ja. Dat lag, als je met de rug naar de kerk staat, rechts tegenover, daar stond de bushalte naast. Ja. En dat was eigenlijk een heel oud huisje voor mensen die eigenlijk niet zo heel erg veel te verteren hadden. Maar daar lag de tuin van Van der Loo lag daarbij. Een hele grote tuin, die is weg. Daarvoor is het Kennedyplein in de plaats gekomen. Ja, en dat zijn toch wel markante punten in Maasbree geweest die gewoon echt helemaal verdwenen zijn. Ja. En dat is best wel heel jammer, denk ik. Ja, want vaak gaat het er ook over. Hè? Beeldbepalende gebouwen of die plekken die u noemt, die verdwijnen of gesloopt worden. Onlangs nog de oude bakkerij 2 weken geleden. Ja, dat klopt. Bijvoorbeeld als je kijkt, hè, een van de verhalen die in dat boek... een van de grote verhalen in dat boek is het verhaal van de kerk en alles wat daar omheen zit. Dus je ziet ook hoe die kerk opgebouwd wordt, hoe die veranderd wordt, wat er in de oorlog mee gebeurd is. Nou, en dan, dan hoor je nu... afgelopen week was dat, 30 mei was er een bijeenkomst over... wat gaan we met die kerk doen? De toekomst van de kerk. De toekomst van de kerk. En dan denk ik van, ga kijken in ieder geval hoe je dat soort dingen kunt behouden in plaats van dat je ze afbreekt. Maar goed, ik denk dat ik wel spreek voor een groot gedeelte van de mensen van Maasbree. Want het is zonde als je ziet... die kerk is eigenlijk prachtig, vind ik. Van buiten, maar zeker ook van binnen. Er staan ook heel veel foto's en beeldmateriaal erin. Die had uw moeder ook al verzameld of heeft u nog moeten doen? Ja, dat heb ik ook nog moeten doen. Want eerlijk gezegd, in oktober dacht ik... een speulenschilletje, ik hoef er alleen nog maar de foto's bij te zetten. En er was een fotograaf in Bezel... waar ze heel goede contacten mee had. Die ook heel veel voor heemkundeverenigingen... foto's maakt en fotografeert. En die had al een aantal dingetjes gefotografeerd in de tijd dat ze er nog was. Die heeft dat hier ook gedaan. En dus een aantal dingen daarvan die komen van die fotograaf in Bezel. Maar een aantal andere dingen die stonden op de computer. En dan blijkt dan toch dat zo'n fotootje op de computer niet altijd goed genoeg is om afgedrukt te worden. Dus dat was wel wat verzamelwerk, moet ik eerlijk zeggen. Dus niet zozeer van een peulenschilletje in oktober. Dat was geen peulenschilletje, nee. Het boek ligt er nu. Het is natuurlijk ook een ode aan uw moeder. Hè? Ja, zeker. Een eerbetoon. Jazeker. Ziet u dat ook zo? Ja, dat zie ik. Aan de ene kant is dat ook zo. Aan de andere kant is het ook zo van... op het moment dat je dit soort dingen laat liggen... dat je zegt van, die liggen bij mij boven en die staan op de computer. Dat is hartstikke mooi. Maar eigenlijk zou het, vind ik ook, behalve... Als het iemand anders was geweest als mijn moeder, zou ik dat ook zo gevonden hebben. Ik zou het zonde gevonden hebben als die dingen die zij verzameld heeft... en die dingen die zij wist van Maasbree, als die gewoon verloren gegaan zouden. Dat is zoveel moeite.
terwijl het eigenlijk, ik denk dat het best wel de moeite waard is om te lezen. En ook om eens te kijken van, nou, waar woon ik nou eigenlijk? En hoe is dat gekomen dat een aantal dingen zo zijn geworden zoals ze zijn? Wat zijn er veel boeken over Maasbree? Ja, er zijn wel wat boeken over Maasbree. Bijvoorbeeld, wat zij ook gedaan heeft, is Nieuwsbree. En dat waren de oorlogsjaren. En dan heb je Frits Wijnen, die ook aardig wat gepubliceerd heeft. Ik zag dat Henk Eijkes een soort van sprookjesboek heeft gepubliceerd. Wat zich voor een heel groot gedeelte ook afspeelt in Maasbree. Dus over Maasbree is best wel een en ander gepubliceerd. Maar dit boek is anders dan de rest, omdat je hier echt een periode hebt van een aantal eeuwen waarin je die groei ziet voltrekken. En dat is best wel aardig om te zien. Dus dit zijn geen losse dingetjes. Ja, het zijn wel losse verhalen, maar die losse verhalen kun je ook achter elkaar zien. En die ontwikkeling die daarin zit, is heel duidelijk. Op 13 juni is de presentatie van het boek In Hoes van Bree. Ja. Dan wordt officieel gepresenteerd. Ja. Hoe ziet de dag eruit dan? Nou, het begint om 11 uur. Ik heb van burgemeester Delissen gehoord dat hij met plezier het eerste exemplaar in ontvangst komt nemen. Ook woonachtig in Maasbree? Die is ook woonachtig in Maasbree, ja. Tongelo? Ja, op Tongelo, ja. En dan zijn een aantal mensen uitgenodigd. De bevolking van Maasbree is gewoon uitgenodigd. Dus kom maar gewoon. Heel veel mensen hebben ook het boek al besteld. Dan is ook de kans om dat af te komen halen. Mocht je nog willen bestellen, kan dat natuurlijk ook. Het is misschien ook verstandig om van tevoren te bestellen. Omdat je weet nooit precies van hoeveel boeken dat je daar nou van moet drukken. Hoe dat valt en wat men daarvan vindt en of men genegen is om dat boek te kopen. Dus de oplage is redelijk beperkt. Dus het is ook verstandig om, als je dat werkelijk wil hebben, om dat boek ook echt van tevoren te bestellen. En waar kan dat? Dat kan bij mij natuurlijk. Ik heb een moeilijke... Jacqueline Mulders, dat is al Jacqueline.mulders@kaiway.nl. Dat is een moeilijke naam. Maar wij zetten het op de site neer. Dus kunnen dat is hartstikke fijn. Ja, dat is misschien wel verstandig. Ja, en dan kunnen ze meer informatie bij u verkrijgen. Ja, zeker. 30 juni dus, die presentatie is het boek ook te krijgen. Of in ieder geval... Ja, de boeken zijn af te halen. Dus we hebben ook koffie en vlaai voor degenen die dat willen en die komen. Nou, altijd iets te drinken, of het nou koffie of thee of iets anders is. En we willen er in ieder geval een gezellige middag van maken. En hopelijk zijn mensen in Maasbree net zo blij met de boeken als wij ermee zijn. Dat is nou helemaal mooi, toch? Ik ga ervan uit. Dank voor het afmaken en voor al het werk. En het is nogmaals mooi eerbetoon, ook aan die moeder en zeker aan Maasbree door de eeuwen heen. Dank u wel, Jacqueline, voor de komst naar de studio. En succes met de presentatie. Dank je wel. En dan nog het EK voetbal. De Oranjekoorts neemt steeds meer toe. Zondag staat de eerste wedstrijd op het programma voor de ploeg van bondscoach Ronald Koeman. Hebben de inwoners er een beetje vertrouwen in? Bent u al helemaal klaar voor zondag? Welke zondag? Aankomende zondag. Waarvoor? Aankomende zondag? Waarvoor? Jawel. Ik ben er klaar voor. Ja, van Nederland zelf dan natuurlijk. Hè? Wat verwacht u ervan? Ik ga ervan uit dat ze winnen. Kijkend naar de oefenwedstrijden zag het er goed uit. Vrijdag is het zover. Het EK voetbal in Duitsland gaat beginnen. Zondag begint het Nederlands elftal en dat gaat aantreden tegen Polen. De meeste mensen in Panningen hebben vertrouwen in die wedstrijd. Aankomende zondag dus tegen Polen. Wat wordt de uitslag? 4-1. Zo, je heeft er vertrouwen in. Ja, tuurlijk. Goeie groep, hè, Oranje. Lewandowski doet niet mee. En de laatste oefeninterlands hebben ze een goede indruk achtergelaten in het Nederlands elftal. Dus ik ben wel positief gestemd. Ik denk wel dat het een overwinning gaat worden. Ja. Tegen Polen moeten ze kunnen winnen. Zeker nu Lewandowski niet meedoet. Misschien een slok op een borrel. Verder moet het Nederlands elftal spelen tegen Frankrijk en Oostenrijk.
Op straat zijn er verschillende reacties als we vragen hoe Nederland het gaat doen. Nou, als ze de groep doorkomen, dan is het al heel aardig wat, denk ik. Jij gaat het zwaar krijgen? Ja, tuurlijk. Kwartfinale. Kwartfinale, tevreden? Nou, tevreden niet. Het mag altijd meer, maar ik denk realistisch. Natuurlijk gaan we voor de finale. En dan voor de eerste plaats. Het is alweer zo lang geleden. Winnen, We worden Europees kampioen. dat moet wel. Ja, want 1988 werd Rusland tegen Nederland, was het 2-0 hè. Heel Nederland ging helemaal plat. Ja, geweldig, ik heb meegemaakt. de finale van het EK wordt gespeeld op 14 juli in Berlijn. En dat was PNM Vandaag voor vandaag. Het laatste nieuws lees je op onze site en in de gratis PNM-app. Morgen zijn we weer met een nieuw weekoverzicht. Graag tot dan en voor nu een heel fijn weekend.